Voor dit jaar komt het wel goed. Op sneun 24 februari stiet Snits, of hij is drabbelterp, in het rand van het carnaval. Om alle wijnen weer kleer te maken, komen de oeletoeters bij elkaar in een loods in Loaingeer. Al weekend van tevoren, een maand eigenlijk, ben we bezig. En dan, dat met elkaar doen, dan is het mooi. Dat vind ik het mooiste wat er is. En de vreugde die eruit straalt. Hè? Maar het is dus maar de vraag of het takom hier ook weer slaggert. De eigenaar van deze loods wil verbouwen, dus moeten de oeletoeters op ziek naar een nij onderkomen. Dan kunnen we met elkaar bouwen. We hebben hier alles nog bij elkaar, alle wijns. En dan is het ook met elkaar, kan je met elkaar overlezen. En dan zit je net op verschillende locaties. Dan kan je met elkaar contact en dan kan je overlezen wat we doen. En dat is wel heel belangrijk. Ring maakt in het witte. Hij is een van de leden die meerdere dagen in de week aan het klussen is in de loods. Hij vindt het voor de nieuwe locatie dan ook wichtig dat... Nee, hij is binnen net een soort eerste. We zijn heel makkelijk hier. Als we ons maar redden kennen, wij maken er wel wat van. Als dat iets in deze stijl is, dan zijn wij al heel blij. De ijzer, ja, je zou graag geïsoleerd hebben natuurlijk en de prachtige verwarming erin. Maar ja, dat moet allemaal betaald worden en daar is gewoon geen geld voor. Dus dan staan we wel te blauwbekken hier in de loods, maar we zitten onder dak en we hebben de ruimte. Nou, dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. En ze zijn bij de oeletoeters de meesten ik net. Ze willen ook wel mij denken over een nieuw werkplak. De prachtige treinremise bij het station, die nou ongebruikt is. Ik vermoed dat de bank of een bouwondernemer daar eigenaar van is. Maar als die meeluistert, misschien wil die daar wel wat mee. Die nieuwe loods die mat er komen, want een optocht in Drabbelterp kan in februari vanzelfs net ontbreken. Dat is zo jammer voor de hele gemeenschap eigenlijk.